spanning en sensatie. We zitten hier nog met 28 man hier in de zeel. Juist wat traint. En dat betekent een goede afstelling qua verkers, dempers, banden, heel wichtig. Want dat beslist het succes op de wedstrijddag. Ja, hè? En dat hebben we goed. Dat werd ik wel aardig beuk toen. Ja, beukenmaat. Ja? Your bumper is your best weapon, zeggen ze in Engeland. Dat is ik zo. Als je een grote Formule 1 stokker rijden, Sjost, ja, dat is krijg even met het bumpje erachterop, uit de bocht, waar je even in trek. Ja, dat gebeurt met de liedjes gezegd. En dat is toch winnen, Net op een oud wijze. Maar wel op een goed moment, ja, attack. Het gaat erom, we rijden 5 minuten. Nou, en in die 5 minuten, dan zorg je dat ze vol mogelijk rondjes riest. In het liedse wijn zit een heel lieds blokje. Dat is zeg maar, die stuurt een signaal uit. Het signaal gaat via de lus die onder het kleed leidt, gaat naar de computer. Ja, en die registreert alles. Jongens, even aandacht. Ik heb op papier de halve finalisten. 2 halve finales. In de eerste halve finale Michael Rutten, Tjepke Pieter de Vries, Keith Stanford from Scotland, Johannes Miedema, Hidde de Jong en Reinder Visser. En Joost is nou in de hele finale? Ja, oud-gediende. Ja. Spannend? Altijd. Ja? Ik eet vierste min op zo'n race daar. Glasje bier voor de eerste trail en dan, dan maar op los. Ja, ik wist het correct. Jij stond niet stil. Ja, jong, hij dipte er net over door. Tonen daar. Correct net. Wat er? Ja. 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 Tom en alles aan taart. Wat nou? Correct net. Keren, dit is het handje. Ja, het is 4 minuten echt concentreren, jong. Het scheelt een meter wat. Jekken wat, kom vast te zitten, trek de led. Spietig, maar mooi daar. Maar dat wil je nou allerlaatste ronde? Of in de laatste ronde weer? Gewoon het laatste rondje. Ik wist dat ik trailer, als ik dit nog vasthouden kan, is clear. Ja, dan spuit je adrenaline door de beeld en is die zo geconcentreerd als het stuur. Nou, dat is juist aan de kop, dat is ja, correct net. Ja, dat is jammer. Hoor ik je weer. Hier wacht je. Ja, zo gaat het. Ja. Tomme. Oh, daar ben ik er wel weer ziek van. Ja, 2 dagen ben ik er weer ziek van. Ja. Hier, nog 1 stapje. Een klein stukje. Ja, ietsjes. Een heel klein stukje. 20 centimeter. Ja, dit zo ja. Dat. En nou 2 stappen naar voren. Sorry, ik kom. Ik kom uit Engeland.
Noord-Engeland en daar hadden we geen windmolens. We hadden een watermolen in het dorp, door water aangedreven. En toen ik in Nederland kwam, gingen mijn ogen uit met al die mooie molens. En zodra ik de kans kreeg, ben ik op cursus gegaan in 1975. En was ik klaar. Nou, wij onderhouden de molen, lietse onderhoud. We menen het hiem. We houden de molen wat in conditie. Zo vaak als mogelijk even draaien. Is het wat een leuke vent, die Martin? Ja, prachtig. Ja, en zeer fanatiek. Hè? Hij maait meer gras dan ik. Dat is het meeste werk zomers, gras maaien. 's Winters mogen we malen, dat is het mooie werk. Oh ja. Nou, grasmaaien heeft u een hekel aan. Nee, als het mooi weer is, dan trek ik mijn kleren uit en huppakee. Ja. Kleren uit? Ja. Dan komen we dan eens weer. Dus en de blow je hem nog wel even de wand? Nou, ik zeker. Ja, ik ben nog net zo oud, dus ik ken nog even, en als het kan, dan blow ik nog even terug in. Ja. En ik hoop dat John ook nog zo lang mogelijk blowt. Ja, want molenaars worden in het algemeen hier zeer oud. Hè? Ja? Het houdt je fit, al het trappen lopen en gras maaien en heen en weer rennen. Ja, precies. Ja. Ja, maar je was draven dan? Nou ja, om voorbij de wjurk te komen, hè. Het is leuk als het de eerste beste plaats van de wjurk. Ja. Oh ja. Oors is het net zo grappig. Doe eens. Nee, ik probeer het net, had ik het nou al tegen gedaan. Nee, dat doen we net. Dit is net Jackass, toch? Goeie, we zijn niet aan, man. Hoi.